Welkom bij Topnames. We praten wekelijks met twee, dan wel drie innovatieve Nederlanders. We hebben er nu eentje aan tafel. Wie ben je en wat doe je? Ik ben Nicolas Piel van Surfly. En Surfly is een start-up uit Amsterdam. Wat het heel makkelijk maakt of heel eenvoudig maakt om samen met anderen te surfen op het internet. Samen met de anderen. Hoe ziet dat dan in de praktijk uit? Ja, het is eigenlijk heel eenvoudig. Je gaat naar surfly.com, vult daar een website in. Je krijgt een linkje terug. Je kunt dat linkje geven aan iemand anders. En wanneer die dat linkje opent, ziet hij precies wat je aan het doen bent op die website. Waarom zou je dat willen zien van een ander? Ja, dat is bijvoorbeeld makkelijk. Stel voor je wil een hotel boeken en je wil het samen doen met iemand anders. Dan kan je, ja, normaal heb je daar een speciale software voor nodig. Je kan denken aan bijvoorbeeld, heb je Hangouts, Skype. Maar bij ons is dat niet meer nodig. En het voordeel van Surfly ten opzichte van Skype is dat de kwaliteit ook een stuk beter is. En het ook een stuk sneller werkt. Hey, en als we dat samen doen, stel wij willen samen een reis gaan boeken. En je deelt het scherm, dus jij laat mij zien wat jij aan het doen bent. Mm-hmm. En kunnen we ook nog met elkaar erover praten? Want anders, als we samen boeken, dan moeten we ook een overleg kunnen voeren. Ja, klopt. Nee, dat doen we dus op dit moment niet. Want wat je vaak al ziet, is dat mensen alle manieren hebben om met elkaar te communiceren. Ik bedoel, dat kan inderdaad met Hangouts of Skype, kan het dan. Dus wij willen niet daar een extra kanaal voor. Maar is er eigenlijk vooral een soort screen share technologie... Wat veel simpeler gemaakt is dan het is via andere tools? Ja, precies. Het grote verschil is dat je bij ons dus absoluut geen software nodig hebt. En ook dat de kwaliteit een stuk hoger is. En dat is dus nu een voorbeeld hoe je dat zou kunnen doen met bijvoorbeeld je oma of met vrienden. Maar je kan het ook toepassen op bijvoorbeeld een klantenservice. Als iemand de klantenservice belt, dan wil je niet eerst even software installeren voordat de medewerker met je mee kan kijken. Maar wanneer ze Surfly zouden gebruiken, kunnen ze precies zien wat je aan het doen bent. Dus het is iets waar Surfly gebruikt zou kunnen worden, maar die andere software natuurlijk. En voor de duidelijkheid, als je dat samen doet, er is er altijd één die kan ook klikken en bedienen. De ander kijkt alleen maar mee. Hè? Ja, klopt. Bij ons hebben we dat volledig gescheiden. Dus één iemand die heeft volledig toegang tot de sessie en de andere kan alleen meekijken. Ja. En dat is een stukje veiliger. Want wat je bijvoorbeeld... Kun je dat ook nog met meer dan twee mensen doen? Ja, je zou die link uit kunnen gooien over Twitter en dan kan iedereen als het ware met je meekijken. Dat is een soort webcasting. Ja, een avondje surfen onder leiding van wie dan ook. Precies, ja. Dat is wel weer interessant. Ja, dat is heel leuk. Hey, waarom zijn jullie het gaan doen? Je zei het eerder al, hè? Mensen hebben al vormen om te communiceren. Of het nu Skype is of Hangouts. En in die software, die mensen al hebben volgens jou, zit eigenlijk al mogelijkheden om je scherm te delen. Ja, dus eigenlijk kwam ik op het idee toen ik naast mijn studie op een helpdesk werkte. Dan zit je met iemand aan de lijn en je moet hem dan uitleggen hoe iets werkt. En dat is dan ontzettend frustrerend. Meneer, ziet hij dat knopje wel rechtsboven? En misschien ziet hij dat knopje wel, maar er blijkt uiteindelijk een heel ander knopje te zijn. Ja. Het is lastig om die stappen in ieder geval te maken of te nemen. En je kan niet aan zo'n klant vragen, installeer even deze software of voeg me even toe en geef me even toegang tot je hele computer. Ja. Ik bedoel, die stap is er niet. Nee. Dat kan je niet doen. Die relatie heb je ook niet met die mensen. Nee, precies. Ja. En dan denk je, dat zal wel niet heel ingewikkeld zijn. Of is het wel? Nou, het is best wel ingewikkeld. In ieder geval de technologie om dat te maken. Er zijn dus een aantal manieren hoe je dat zou kunnen doen. En ik denk dat wij eigenlijk wel de sweet spot hebben gevonden. Hoe je dat en makkelijk kan doen. En hoe je toch kan zorgen dat de kwaliteit hoog blijft. En om dat te doen zijn er denk ik nu zo'n 3 jaar mee bezig om te ontwikkelen. Dus het is wel echt... Het is niet iets wat je zomaar denkt van ik ga even in een weekendje even iets klussen en dan heb ik het. Ik bedoel, de basis is redelijk eenvoudig, maar om het gewoon echt goed te laten werken en op elke willekeurige website is het een stuk... 3 jaar met hoeveel mensen? We zijn begonnen met z'n tweeën en we hebben nu sinds een jaar een hele goede JavaScript ontwikkelaar. Dus met z'n drieën nu op dit moment. Ja. Hey, jij gaat naar South by Southwest, evenement in Austin, Texas, waar wij ook naartoe gaan, waar we altijd heel graag naartoe gaan. Daar ga jij als een van de Nederlandse start-ups presenteren. En ik weet uit ervaring dat ongeveer de eerste vraag na de inleiding is, what's the business model? Ja. Dus waar gaan jullie geld mee verdienen? Ja. Nou, we denken dus, wat je eigenlijk niet al ziet. Ik bedoel, er zijn heel veel bedrijven die zoeken naar een manier om te kunnen communiceren met de klanten. Dus het persoonlijk contact met de klanten zoeken. Amazon heeft een heel mooi voorbeeld daarvan gemaakt. Op een Fire HDX Kindle hebben ze nu zo'n Mayday-button. En dat iedereen wil nu eigenlijk iets dergelijks. Dus er zijn bedrijven... Wat doet die button? Ik heb hulp nodig nu. Help me. Ja, precies. Het is heel mooi. Je drukt op die knop en je krijgt een videoscherm. Van iemand die met je kan praten. En die kan je meteen uitleggen wat je moet doen. Of die kan je als het ware door je Kindle heen loodsen.
En die technologie, die kunnen wij als het ware beschikbaar maken voor elke willekeurige website. Okay. Het videochat gedeelte doen wij dan niet, maar wij maken het wel mogelijk om dus gewoon je websessie te delen. En daar ga je ook geld mee verdienen? En daar gaan we geld mee verdienen, ja. Oké, Menno van Leeuwen die vroeg dit, wat is je verdienmodel? Maar die vraagt ook nog, in de professionele markt doet IBM dit? Iets vergelijkbaars. Is dat een bedreiging voor jullie? Nou, ik denk dat wat zij meer zullen doen is met behulp van software. En dan heb je dus wel weer de stap dat je eerst software moet installeren. En dat is dus juist de kant wat wij niet willen gaan doen. Wij willen dus het op zo'n manier gaan doen dat je gewoon met je huidige webbrowser dit kan doen. Zonder dat er extra software voor nodig is. Ja, maar is dat dan nog steeds een bedreiging? Of denk jij van dat zo'n ander publiek? Ik zie dat meer als een kans. Ik bedoel, zij doen dit nu en zij hebben nu software nodig. En misschien biedt dat wel in de toekomst andere mogelijkheden. Hey, wat is de rol eigenlijk van dit ontwikkelen, bedenk ik me. Het probleem snap ik, je zat op die helpdesk. Maar waar haal jij nu je lol uit? Nou, de lol was in het begin vooral dat je het daadwerkelijk mogelijk maakt. Dat je dus iets kan maken, een project kan opbouwen, dat het daadwerkelijk werkt. En dat mensen er echt plezier van krijgen. En dat ze zeggen, wow, dat dit überhaupt kan. En nu haal ik mijn lol eruit dat daadwerkelijk mensen het beginnen te gebruiken. Ik bedoel, we zijn nu net bezig. We zijn eind oktober hebben het product gelanceerd. En er zijn nu voor het eerst dat echt mensen daadwerkelijk het beginnen te gebruiken en erover gaan schrijven en hun ervaringen erover delen. Hey, ik begrijp dat jullie volgens jullie eigen persbericht, dus ik neem aan dat het klopt, hè? gelanceerd zijn op TechRest Disrupt Europe in Berlin. Dat klopt. Ja. Waarom was het voor jullie belangrijk om daar jezelf te laten zien? Nou, het is denk ik vooral belangrijk dat je, ik bedoel, als je iets doet, maar niemand gebruikt het of niemand ziet het, dan is het veel lastiger om daarna verder uit te groeien. En ja, je hebt natuurlijk een paar evenementen waar dat mooi kan. Ik bedoel, TechCrunch is er inderdaad één van. En een andere is South by Southwest. En het is denk ik belangrijk dat je ook laat zien dat je er bent. Anders ben je maar één van de zoveel. En ja, als niemand ziet wat je kan doen, dan zal ook niemand het gebruiken. Maar er zijn er heel veel. Hè? Dus het nadeel van die evenementen waar iedereen naartoe komt, is dat iedereen er ook naartoe gaat. Dus dat het steeds moeilijker wordt eigenlijk om op te vallen op zo'n bijeenkomst. Bijvoorbeeld zo'n South by Southwest. Wat is jullie idee? Hoe gaan jullie zorgen dat je daar opvalt te midden van al die andere nieuwe Twitters, nieuwe Foursquares, nieuwe noem het maar op. Ja. Nou, ik denk dat het heel lastig is om te doen. We hebben wel een voordeel en het voordeel is dat we dus in de accelerator staan. Dat betekent dus dat je gewoon een moment hebt om daadwerkelijk te pitchen. En als het goed gaat zelfs meerdere momenten, omdat je dan doorgaat naar de volgende finale, dag. Ja, precies. En ik denk dat dat iets is waar we volledig gebruik van moeten maken. Maar als je dat niet zou hebben, dan zou je inderdaad echt dat van tevoren moeten plannen. Dus ja, ik vind het wel interessant, altijd, want wij, dat is een van de dingen die we altijd samen doen. Twee dagen Startup Accelerator in South by Southwest. Super interessant. Maar vertel eens, hoe kom je daar uiteindelijk terecht? Want dat is eigenlijk de finale van een enorm traject. Hè? Ja. Hoe zijn jullie daar uiteindelijk terecht gekomen? Ja, wat er gebeurt eigenlijk in het begin al, of een paar maanden geleden al. Het is een selectie van in totaal iets van meer dan 500 startups. En hoe werkt dat? Nou, je moet een pitch schrijven. Dat is eigenlijk heel simpel. Je schrijft gewoon op een A4'tje van wat je doet. Ja. En daar wordt dan op geselecteerd. Ja. En als je dus inderdaad wordt uitgekozen, in dit geval zijn er totaal 48 startups uitgekozen uit die meer dan 500. Maar puur op basis van een schriftelijke pitch? Puur op de basis van schriftelijke. En ik denk dat een gedeelte daarvan natuurlijk ook weer een kwestie is van geluk. Ik bedoel, mensen moeten het zien, mensen moeten het begrijpen en mensen moeten net die klik hebben van ik snap het en ik ga even kijken naar de website of ik ga even kijken wat er verder speelt. Ja. Dus ik denk dat het ook wel een kwestie van geluk is. Ja, nou, na een paar jaar daar te zitten, ik weet niet hoe jij daar tegenaan kijkt, maar ik vind het een van de dingen die mij onmiddellijk opviel is dat die Amerikanen ongelooflijk goed kunnen pitchen. Ja. En dat als er dan een Fransman staat of een Deen, dan denk ik van, zij kunnen dat toch veel beter. Ja. Hoe bereid jij je nou voor op die ene pitch? Want je krijgt straks 3 minuten. En dan er zit een zaal vol met hele kritische mensen en venture capital en van alles en nog wat. Hoe bereid jij je voor? Ja, ik zie dat probleem ook. Ik bedoel, wij zijn wat dat betreft redelijk ingetogen vergeleken met de Amerikanen. Dus daar moeten we gewoon heel hard aan werken. En wat we ook krijgen... Train je daarvoor? Ja, we trainen dat. En wat we zelfs krijgen vanuit South by Southwest, ik weet niet of dat hiervoor ook was, is echt een coach. Dus je krijgt een coach toegewezen waar je gewoon wekelijks mee... met je pitch voorbereid. Ben je nu al mee bezig? Ga je er binnenkort mee? We hebben dat gepland. De eerste afspraak is volgende week dinsdag. We gaan dan via Skype of zo? Ja, of dat gaat via Skype. En dan uiteindelijk dan... Zelf een dienst waar ze dat mee kunnen delen. Ja, precies. en dan uiteindelijk ook de dag ervoor. Dus het dan daadwerkelijk een trainingsdag inderdaad. Ja. Hey, Johan Schaap vraagt zich af. Neem je nou met jullie oplossing alleen de browser over?
Of ook de hele computer? Nee, we nemen dus alleen de browser tab over. En dat is een stuk fijner. Dat betekent dus als je iets anders zit te bekijken op een andere tab, zal het ook niet zichtbaar zijn. Je kunt ook wegklikken van die tab. Je kan het wegklikken van de tab en dan is de sessie ook voorbij. En dat, ja, ik bedoel, je geeft niet iemand anders toegang tot je hele computer. Nee. Dus. Werkt Surfly ook op touchapparaten, vraagt Rolf Bouwman. Je ziet de muis dan niet. Nee, klopt. Je ziet de muis niet. Wat je wel ziet, bijvoorbeeld als je ergens op klikt, zie je wel dat er eventjes een muis oplicht. En nou, ja, dan is over het algemeen werkt het op touchapparaten. En nu is het wel zo dat we in ieder geval de mobiele apparaten, vooral iOS-devices, nog iets moeten optimaliseren. Maar over het algemeen zal dat gewoon werken. Ja, hey, jullie hebben Nederlandse investeerders gevonden in jullie dit traject. Wat is je doel van Amerika? Heb je al meer partijen nodig die je gaan ondersteunen? Wat wil je daar bereiken? Uiteindelijk wat we willen bereiken is dat we vooral Amerikaanse partners kunnen vinden daar. En het is lastig om dat te doen, zeker als een Europees bedrijf. Dus het zal waarschijnlijk ook betekenen dat we die kant op moeten gaan. En daar zou je inderdaad ook kapitaal voor nodig hebben om daadwerkelijk die stap te kunnen zetten. Dus we zijn gewoon aan het kijken van wat zijn de mogelijkheden en hoe kunnen we dat het beste plannen. Dus het is gewoon een kwestie van, kijk, je kan dus inderdaad, want wat Frakkers ook al zei, het is lastig om te doen. Ik bedoel, Amerikanen willen niet graag in een Europees bedrijf investeren. Dus je kan het eigenlijk denk ik ook op twee manieren doen. Dus inderdaad, of gewoon van het begin af aan, of ja, later. Dus we moeten nu gewoon kijken wat er gebeurt. Misschien dat onze dienst wel net interessant genoeg is, zodat ze daadwerkelijk die stap durven te zetten. Dus wanneer is voor jou die South by Southwest geslaagd? Die South by Southwest is geslaagd als we in ieder geval een paar interessante contacten aan overhouden. Waarvan we denken, nou hier komt wel vervolg. Hey, we leven de tijd van start-ups beginnen klein en gaan groeiend onderweg uitvinden waar de mogelijkheden liggen, waar het publiek ligt. Als dit voor jullie een begin is, waar liggen de volgende stappen? Wat kan er nog meer met wat jullie aan het doen zijn? Behalve het simpele gegeven van ik deel wat ik aan het surfen ben. Nou ja, wat we dus nu op dit moment nog niet hebben, is een product waar daadwerkelijk voor betaald wordt. Dus dat wordt een tussenstap. Van zorgen dat we daadwerkelijk kunnen groeien naar een product wat interessant is voor bedrijven om te implementeren in een eigen product. En wellicht is dat al interessant genoeg. Wat we zouden kunnen doen is dat je kan groeien naar een soort, ik weet niet of jullie het bedrijf kennen, Twilio. Die maken een API voor pure telefoneren. En wat wij zouden kunnen doen is daar als het ware een soort leider in worden. Dat wij als het ware de techniek worden om je browserscherm te delen. Ja, Johan Schaap, aan de aanleiding van je antwoord, vindt het wel jammer dat jullie alleen de browser overnemen. Want dan helpt het hem nog niet om zijn vader te helpen de juiste instellingen op zijn computer voor elkaar te krijgen. Dus, klopt, ja. Als mededeling. Ja, zoek een alternatief voor LogMeIn, maar dat gaan jullie niet bieden. Niet helemaal, want ook LogMeIn kan je natuurlijk de hele computer overnemen. Dus dat is iets waar wij ons niet op willen focussen. Ja. Ja. Nou, we gaan jullie volgen. Wij zitten in de zaal. Absoluut. Dus we hopen dat je het heel goed doet daar. Nee, het is echt ontzettend leuk. Leuk om mee te doen volgens mij, sowieso leer. En voor ons inderdaad is altijd een mooie. Je krijgt gedurende de dag een mooie indruk van welke nieuwe ontwikkelingen zijn er aan de gang. Want dat zien we natuurlijk aan de hand van de startups op verschillende gebieden. Want het gaat overal over. Er zijn over 8 categorieën. Zijn er 6 categorieën volgens mij. Ja. En mooi om enthousiast en mooi voorbeeld te zien. Dus wij zitten in ieder geval in de zaal. Nou, hartstikke bedankt. Oké, spreken we je dan. Okay. Heel veel bedankt. Succes. Dankjewel. Jullie bedankt voor het kijken. Voor nu, kijk je live, blijf kijken. Want Nalden is hierna te gast. En hij is van WeTransfer. Dag.